de stabilizer wel aan. Hoi. Ja, het is wel een beetje donker, maar ik probeerde het licht aan te doen en toen ontplofte de lamp bijna. Dus ja, we doen het hiermee. Ja, deze week had ik een beetje opstartproblemen. Ik heb nu ook opstartproblemen, want ik ben helemaal buiten adem. Want ik was afgelopen weekend was ik weg voor een verenigingsuitje. En toen heb ik niet getekend, dus ik heb 3 dagen geskipt. Dus het is prima. En daarna was ik nog een beetje zo van slaap aan het inhalen. Maar op maandag of dinsdag, welke dag was het? Dinsdag. Ging ik voor een afspraak, of had ik met iemand afgesproken om het misschien voor een eventuele samenwerking. En dat was heel nice. En hij vroeg ook naar mijn doelgroep van dit YouTube kanaal. En toen dacht ik, ja. Want ik merkte dat ik eigenlijk 2 doelgroepen heb. Namelijk, nou ja, wat ik nu maak is gewoon voor mensen van mijn leeftijd. Of weet ik veel, mensen die dat interessant vinden. Maar tegelijkertijd wil ik ook nog van die tekenvideo's maken. Omdat ik daar vroeger succes mee had. Dus hopelijk krijg ik daar weer wat views mee. Maar dat is wel weer voor kinderen. Dus ik weet niet of mijn YouTube-algoritme dan in de war raakt. Maar dat gaan we nog zien. En ik heb in Groningen, waar ik ook was geweest, heb ik allemaal stripboeken bekeken en uitgeverijen bekeken. Waar ik eventueel nog een keer wat kan insturen. Zodat ik hopelijk ooit een keer een stripboek kan uitgeven. Soms ben ik ook een beetje random met waar ik mee bezig ben. Maar goed, ik moest gewoon wat dingen doen om de dag in te vullen daar. En ik heb ook mensen getekend daar, wat best wel goed ging. Sommige mensen hadden me door, dus dat was een beetje awkward, maar goed. En ik merkte toen dat ik best wel overweldigd was door alle verschillende dingen die ik aan het doen was. Dus ik heb toen even wat extra magneetjes gemaakt op het bord. Even kijken. Van de projecten waar ik wel eventjes mee bezig ben, zeg maar. Dus groen is iets wat ik elke week doe. Roze is een wat groter project wat haast heeft. En geel is een project wat iets minder haast heeft. Dus nu is het wat overzichtelijker. En dat is nice. Vind ik fijn. Ik hoop dat de microfoon wel goed werkt. Want ik had hem net een beetje naar beneden, maar goed. En ik ben ook best wel even bezig geweest met bedenken wat voor naam ik wilde. Want ik wilde mijn naam veranderen op YouTube en Instagram. Want het is Wimsum en Wimsum was al op Instagram. En toen wilde ik wilde zeg maar mijn stotteren in mijn naam doen. Want dat leek me grappig dat mensen dan, als ze mijn naam willen zeggen, dan ook moeten gaan stotteren. En dat ik ook niet heel veel druk heb om mijn eigen naam vloeiend te zeggen. Want dan zit dus stotter al in de naam. Dus ik dacht eerst Willemijn met heel veel W's, met 3 W's of zo. Maar die naam die bestond al op Instagram, dus die mocht ik niet gebruiken. En ik stotter ook niet echt als Willemijn. Dus wat dat betreft is het niet heel erg dat die al bezet was. Uiteindelijk kwam ik op Willemijn. Maar als je dat uitschrijft, dan maakt je brein ervan wie Willemijn. Tenminste, ik heb een beetje onderzoek gedaan en heel veel mensen dachten dat je het uitsprak als wie Willemijn. Ik denk omdat het lijkt op kiwi. Dus nu heb ik ervan gemaakt 1 W. Dus 1 W ervoor. Dus nu is het gewoon Willemijn. En dat klopt ook wel, want als ik de telefoon, of als ik iemand bel, dan zeg ik ook vaak hoi met Willemijn. Dus dat is een beetje hoe ik mijn naam vaak zeg, omdat het dan een soort relaxte stotter is. Dus het leek me wel grappig als mensen me aanspreken dat ze dan zelf ook moeten stotteren. Dus ik denk dat ik mijn naam van dit kanaal ook ga veranderen in Willemijn. Wat ik wel even moeilijk vind, want deze naam, ik had dus ooit de meest gelikte reactie op YouTube. Dat was in 2018. En dat staat onder de naam Wimsum tekenen en knutselen.
Dus ik wilde het niet veranderen, want dan kon ik altijd nog zeggen van kijk, ik had ooit het meest gelikte comment op YouTube. Maar goed, nu ben ik daar overheen. Nee, hier is het bewijs dat ik ooit het meest gelikte comment had. Maar nu ben ik er overheen. Dus nu is het oké dat dan niet meer bestaat, zeg maar. En de comment is ook verwijderd door YouTube, want ik heb hem niet verwijderd. Ze waren denk ik salty. Now anyway, a channel called Winsome commented on this. Winsome. And they said, I'm impressed. They managed to make it worse every year. But look at this. They got nearly 600,000 likes. And the comment has been mysteriously deleted. Oké. Nou, deze week heb ik een post voor mijn stolte Instagram gemaakt en een post voor mijn kunst Instagram. Ik heb geëdit voor de video over hoe je beter wordt in tekenen. Ik heb schetsen gemaakt voor een geboortekaartje. En ik ben wel eindelijk goed bezig geweest met een boekje dat ik nog wil drukken van mijn afstudeerproject van vorig jaar. En dat is nu bijna af, dus dan kan ik dat laten drukken. En ja, dat is het wat ik deze week heb gedaan. En volgende week moet ik vooral heel erg bezig met illustraties maken voor een boek, want dat gaat nu echt door. Dus nice. Maar daar moet ik heel hard voor bezig, want dat zijn er best veel. En die tekenvideo wil ik nog steeds editen, maar dat is een beetje een langzaam project. Dat boekje ga ik gewoon naar de drukker sturen. Ik heb die bestanden al af. Mijn Instagram post voor Stotte Instagram en de kunst Instagram. En ik wil merchandise maken voor Wereldstottendag, wat 22 oktober is. Dat vind ik wel belangrijk, dus dat moet ik echt even gaan doen. En een webshop kijken hoe dat moet, maar dat is wel een beetje heel veel. En elke dag natuurlijk nog bezig met het oefenen van tekenen. Ik denk dat deze dingen zich ook wel zullen verplaatsen, maar daarom is het hier nog leeg. En ik heb een beetje een trucje, denk ik, waardoor ik wel wat beter bezig ga de komende week. En dat is dat ik elke dag minimaal 5 uur bezig moet zijn met dit, zeg maar. Want afgelopen week was het echt heel weinig. Wat ik zeg maar heb opgenomen qua werk met de stopwatch. Dat was echt heel weinig, omdat ik gewoon er niet voor ging zitten. En ik was gewoon aan het uitstellen. Het was echt... Ik vind dat echt niet fijn. Dus ik ga gewoon voor mezelf zeggen van je moet elke dag in elk geval 5 uur bezig zijn geweest. En dan is het ook veel fijner om daarna te gaan niksen. Want dan heb je tenminste wat gedaan en dan voelt het fijner. Dus 5 uur ga ik proberen. Ja, dat is eigenlijk heel makkelijk, maar goed. Dus ja, dat was het weer voor deze week. Heel erg bedankt voor het kijken en tot volgende week. Doeg!